niet meer hoeveel een hectare is. En de ander weet niet meer waar Ameland ligt. Dat ligt ergens in China. Maar waar ligt China dan? Ze heeft daar zelfs geen vermoeden van. De een kan zich haar vader niet herinneren, de ander haar moeder. Er was iemand, zegt ze droeg een rode jurk met stippeltjes, ze had een ketting met bloedkoralen. Ze kon heel goed pannenkoeken bakken. We zeiden s'avonds samen met een bedje op over schapen, het tellen van schapen. Ze haalde ook soms zomaar. Dan hing haar haar in slierten voor haar gezicht. Ze lakte haar nagels met kleurloze lak en ze maakte met een elastiekje haar tanden schoon. Ze deed de was in een tobbe met een houten stamper. Dan hing haar haar in slierten voor haar gezicht. Ze hield niet van praatjes maken, zo noemde ze ze. Ze vond God ongeloofwaardig. Ongeloofwaardig en niet berekend voor zijn taak. Ze zag overal oorlogsdreigingen. Ze kocht elke week een nieuw paar schoenen en een nieuwe handtas. Ze was ongelukkig. Ze was altijd ongelukkig. Haar koffer bonkte tegen de treden. Het andere vrouwtje was sprakeloos en keek uit het raam. En zo verdween het ene vrouwtje uit het leven van het andere vrouwtje. Het ene vrouwtje durfde niet op te kijken. Zij had gezegd waar het andere vrouwtje naartoe moest gaan. En terwijl ze daar zo zat, begon het andere vrouwtje in haar oor te fluisteren. Zacht, onsamenhangend, onafgebroken. Ze beschreef de hel. Wat doet je? Ik geloof dat ik de geest geef. Wat? Ik werk niet meer. Ja, hoe zeg je dat? Het doet het niet meer. Wat niet? Ik